Vandaag komt het programma Bluesmuziek uit de Rode Hal in Kerkrooij. Hier vindt precies over een jaar het Wereldmuziekconcours plaats. Oftewel het Wimbledon van de bluesmuziek. De beste bluesorkesten uit de ganse wereld komen hier bijeen. En weer willen we eens weten, een jaar voor aanvang, wie staat het met de voorbereidingen? En we stellen u voor aan 4 nieuwe gezichten. 4 gezichten die erg belangrijk gaan zijn voor het Wereldmuziekconcours 2009. Nieuwe bezems, vegen schoon. Nieuw beleid. Wat gaat er gebeuren in 2009? Nou ja, nieuw beleid is het toch voor deel voortbouwen op bestaand beleid. Ik denk dat de vorige voorzitter en het vorige bestuur dus wat dat betreft goed werk geleverd aan 2005 voor een goed WMC-jaar, dat durf ik wel te zeggen. Maar we hebben toch dingen verengerd. Nieuwe bestuursstructuur, heel belangrijk. Wat logische verhoudingen tussen bestuur, werkgroepen en wat iets meer zij. En dat begint nu zijn vorm te krijgen. Ja, de eerste meesterzet, dat staat binnen wat mij betreft. Want daar hebben ze een jongen, een kritische journalist, altijd kritisch geweest en terecht vaak, op dat Wereldmuziekconcours. Dat hebben ze in eigen gelederen gehad. Sterker nog, dat hebben ze hem een grote verantwoordelijkheid gegeven. Dat doel is natuurlijk op Jos Frusch. Inderdaad. Ja, nou, Verant inderdaad gezegd, Jos Loester, du had goede ideeën. Du had een aantal op- en aanmerkingen gemaakt vorige WMC's. Ja, ga het maar waarmaken, laat het maar zien. En ik moet zeggen dat ik in elk geval vroeg ben dat we hem aan het weten te strikken en dat we hem in die functie aan het kunnen plaatsen. Is intendant van de concertcyclus. En ja, ik denk dat er een hoop verrassingen in opgesloten zijn. Het WMC is blaasmuziek. Op de eerste plaats dan nog allerlei andere soorten van muziek, maar ik vind dat ook de concertcyclus heel nadrukkelijk moet ruiken naar bluesmuziek. Ik zal er een voorbeeld nemen, we hebben een aantal symfonische concerten. En andere jaren worden dan een fantastische pianist of een fantastische violist die erbij betrokken wordt. Nou, dat zal deze keer niet het geval zijn. Als een symfonieorkest in de Rode Hal speelt, dan hebben we als solist een blueser. En ik ken dat Zoals het zich werd. Zoals het zich werd, ja, natuurlijk. Het is een blaasorkest en een blaasevenement. En ik vind dat voor die combinatie blaasmuziek, symfonische muziek, dat die moet gestimuleerd worden. En dat moeten we kunnen laten horen wat voor prachtige, mooie dingen die mensen samen kunnen doen. Nou, en het nieuwtje is dan dat voor het eerst in de geschiedenis van het Wereldmuziekconcours, en toen hebben ze de primeur ervan, voor het eerst in de geschiedenis van het Wereldmuziekconcours gaan we werken met een artist in residence. En dat zal een zeer beroemde blueser weer. Dat weet ze al, hè? Ja, ik weet hem al. Ja, Jos. Ik heb er een half jaar of 3 kwartier jaar hebben we erachteraan gezeten om dat allemaal rond te krijgen. Dat is ook heel spannend. Nee, ik mag wat dat betreft nog niks zeggen, maar het is Misschien wel het instrument nog? Trompet. Een nieuw gezicht op een hele belangrijke functie. De algemeen directeur van het WMC. Maar wat hield dat nou precies in, hè? Ja, als algemeen directeur heb ik natuurlijk de dagelijkse leiding over de WMC-organisatie. Het bestuur is verantwoordelijk uiteindelijk voor het beleid. Ik ben verantwoordelijk voor de uitvoering van alles dat te gebeuren staat in het kader van het WMC. Ik heb met de aanstelling eigenlijk met het bestuur een aantal prioriteiten opgesteld. Eerste prioriteit is een professionaliseringsslag van kantoor maken, waarbij we meer de focus op klantgerichtheid, resultaatgerichtheid gaan leggen. Een tweede prioriteit is het goed neerzetten van een marketing- en sponsorbeleid. En het derde aandachtspunt is het goed aansturen van de 14 werkgroepen, waar natuurlijk ons 200 vrijwilligers in vertegenwoordigd zijn. Dat klinkt heel professioneel en ik geloof toch ook op zijn, maar ik weet zeker immers dat bij het WMC komt, dan moet ook een warme bandje hebben, dan moet wortels hebben bij dat WMC. Wat zijn die wortels bij dat WMC? Ja, dat heb ik zeker. Ik kom natuurlijk uit Kerkroo. Woon wel al heel veel jaartjes in Maastricht, maar ik kom oorspronkelijk uit Kerkroo, uit een muzikale familie. Mijn opa was vrijwilliger bij het eerste WMC. Mijn vader is heel lang vrijwilliger geweest. We komen uit de harmonie van Kalheide. Ik heb daar zelf ook altijd dwarsfluit gespeeld. Nu speel ik in Maastricht in de damesfanfare. Dus muziek zit in mijn hart. En nog een nieuw gezichtje op dat WMC, en dat is misschien het gezicht wat het dikste in beeld zal gaan komen. Wie komt zich eigenlijk als speaker bij dat WMC betrokken? Ik zag de advertentie, speaker met harde stem en zachte G.
Ja, ik woon inmiddels in Zoetermeer, dus het was wel even spannend van doe ik het? Einde achterover slopen en ik wist het zeker. Ik ga solliciteren. En dan een procedure met sollicitatiegesprek, oefening in het Parkstad Limburgstadion. Een uur lang bezig geweest met opdrachten. Heb je dat stadion al moeten met zo'n microfoon? Ja. Inderdaad, dat was ook heel bijzonder, want er is één in dat grote stadion met 20.000 leeg steul. Ja. En wat rubben in een leeg stadion? Nou, daar heb ik een opdracht voor gekregen, dus meteen al Wereldmuziekconcours Kerkrade 2009. Please start the show.